Ah, oei. We hebben per ongeluk aan het filmen. Hij was zing eens een liedje. Die komt langzaam de stad erin. En doe nu eens iets gek. Ja. Matthijs. Kijk, Matthijs kijkt scheel. Ik kan dit doen. Mr. Bean! Doe eens iets gek. Doe nog eens iets gekker. Yeah, oké. En nu, Nick, doe ook iets gek. Ja, zeg het eens. Braakbal. Dat is zo van... Jij bent ook aan een braakbal, gij. Ik ben een ronde bal. Nick is een goeie grappenmaker. Wat? Nick is een goeie grappenmaker. Nick, zeg eens een mopje. Nee. Oké. Ik kan ze laten je dingen zeggen. Dat was Dona. Dat was Dona. Dag Merel. Die nemen op kant moeten nog naar de school. Gewoon, waar is het dan nou eigenlijk? Kom op. Waar is het? Waar is het dan? Dat was dan nou. Het moet wel naar een mooie kant trekken, er hè? nog één. Het is rond en oranje. De vlemer is weer aan het vlemen. Kapoene, doe eens iets gek. Nee, met een lange nek. Meike, wees jezelf. Maar Meike heb ik al genoeg op film. Braakbal! Braakbal! Wij dan.